Hier staan we daar midden in het water tussen deze boevenbende. Maar die boevenbende, die heeft dat bezig waar wij al de ganse avond op hebben staan wachten. Nou hier het gebeuren. Wij, vorst Primus, met of zonder o Godvingen, zesde vorst van het Dreumelriek, ridder in de ordes van de Dreumel, de Moelbeer en de Koel, oppervrijgezel van de Dolgaard, premier du chanson, grootmeester in de vrije tijd, en zo weer. Overwegende, ten eerste, dat wij weer op onze post zien en er veel speurwerk op het juiste adres een baantje hebben kunnen bezorgen. Ten tweede, dat door mij niet is gezegd dat wij met immers van den oude stempel uit de bus willen komen, maar met immers waarvan wij een hoge kieps op hebben. Ten derde, dat in de komende dag ons snoren strak gespannen zullen staan, door mij weer goed gestemd blijven, maar toch geen gevoelige snoor willen raken. Ten vierde, dat wij ervoor zullen gaan ons oeren goed de kost zullen geven, maar dat wij niet de hoor overeind of de neus omhoog zullen hebben. Ten vijfde, dat door mij niet is gezegd dat wij aan de leiband willen lopen of in een kwaaie reuk willen staan. Ten zesde, dat wij ervoor zullen zorgen dat gij van het jaar niet bezorgd hoeft te zien als er 3 dagen niet bezorgd zal worden. Ten zevende, dat wij ook op een briefje willen geven dat gij bij ons aan het verkeerde adres ziet als gij wilt blijven plekken. Ten achtste, dat wij ons grij wel met elastiek bijeen zullen halen, maar dat we toch zeker niet spaak zullen laten lopen. Ten negende en ten leste, dat een Dreumelriek zonder prins ligt op een brief zonder adres of een fiets zonder spijken. Besloten om hier en nou te gaan uitroepen tot 34ste prins van het Dreumelriek, waarbij wij hem benoemen tot ridder in de ordes van een Dreumel, de Moelbeer en de Eendekuul. De titels: Canis Familiaris van Steller, Lord Telecom, Maître de Guitarier du Mesh, onderhandse graaf van elastiek aan het stuur, uitvinger van de hoesorde van de stad, roepen wij nou uit tot prins van het Dreumelriek, prins Frans de Eerste.
Daar is hij dan. Prins, bijna prins, Frans ten Eerste. Een lekker gevoel. Deze massa heeft veel te zien. Wij vinden het prachtig om ook hier te zien. En dan gaan we nou maar heel gauw over tot de orde van de avond. Frans, ik wil ook heel graag, ik geniet er nou al van, de versierselen aanreiken als teken van lidmaatschap, prinsschap, heerserschap. Mogen ik dan vragen aan onze buurmeester of den even naar voren wil brengen. De schitspool die alle dreumenleden dragen als teken van lidmaatschap. Frans, prins Frans ten Eerste, daar zit er nog niet mee, want bij dit ambt huurt natuurlijk ook een ketting, zoals bij alle voorname ambten, de prinsenketting. Prins Frans ten Eerste begint er al heel aardig op te stalen. Je ziet al half prins, ganslid, nou nog overe. De vere dat gij de heerser ziet en het hoogste woord mag hebben. En nou, om het gaans af te maken, de fel begeerde scepter, waar gij tijdens zo'n ambtsperiode mij mocht zwaaien, haal de manieren en draag uw adjudanten straks op, dat ze ervoor zullen waken als hund, zou ik willen zeggen. En ook dit jaar hebben we het geluk dat we weer een prins hebben met een lieftallige prinses. Prins Frans ten Eerste. Zeg uw dreumels en dreumelinnekes wie uw prinses is, zodat die hier ook naar boven kan stormen. Ja mensen, dat zal niet moeilijk zijn, want daar loop ik al jaren mee. Dit is een heel klein roeimegje en het is prinses Wilma! Wat een stuk, hè? Prinses Wilma, hartstikke welkom hier bij ons club. En je werd direct in de bloempjes gezeten. En prins Frans ten Eerste, je zult het echt niet alleen af kunnen. Zelfs nog niet met zo'n rood van 11. Je hebt toch oude lijfwacht nodig. En ik neem aan dat je er goed over nagedacht hebt.
Wie zien het? Daar heb ik natuurlijk heel goed over nagedacht. En dat is een ex-voetballer die aan de ene kant zit. En die werkt tegenwoordig bij de politie in Eindhoven. Niemand minder dan Ab Jansen! Wauw! En dan hebben we natuurlijk nog een adjudant, Frans. Wie is dat? Ja, dat is een hele leuke mens. En heb ik ergens gevangen in de Melderse. Met dat bordje kern met Pit. Ik denk, ik moet er een hebben met Pit. En die komt ook uit een hele grote familie in huis. En dat is niemand minder dan Guus Haas! Hier staan ze daar. Prins Frans de Eerste. Voorzitter geweest van de Steller van de Hondenclub. Bekend als een van de eerste mensen die het jongerenkoor mee getrokken hebben. Samen met zijn pap Piet. Frans, die jaren het hoogste publiek geamuseerd heeft als gitarist bij Mesh. Frans, die zorgt dat alle brief goed en in het onderste boven bij jou in de brievenbus komen. Frans, die van alle meer te toes is. Samen met zijn adjudant Guus Herrats. Meester in de Melderse. Applaus voor die man. En Ab Jansen, Ab, waar je een goede speurneus aan zal hebben. Ab, werk bij de politie, hallo gedukt, want je ziet er bever dat je er erg in hebt. En hij verdient zijn sporen bij de voetbalclub, in de technische commissie. Hij zorgt dat er goed grij op het veld komt. Applaus voor de adjudant, Ab. Prins Frans, mogen we dan nou vragen om uw adjudanten als echt adjudant te installeren door er de adjudantenmutsen op te zetten. Deze is de Ik heb even een vraag. Dit is voor Ab. Ja. Ab, wil je even voor uw baas op de knieën gaan zitten? En dan is de beurt aan Guus. Guus, je mag nog even een knieval maken voor oude prins Frans de Eerste. Frans, voordat jij oude maiden speech gaat halen, geven we nog heel even kans om het op een reken te zetten. Zo dadelijk, na de speech, zal hij zijn adjudanten, de voorzitter en de hele uittrekkende groep voorzien van zijn huisorde. En zijn huisorde is... Wie gaan we? Dat is in de slogan. En nou de naam van o huisorde. De hoek waar jij van komt. Frans van de Stakt. De huisorde van de Stakt die hij straks uit zal gaan reiken. Want Frans en Wilma, zij wonen in de Stokstraat op de Vonderseweg. Vroeger beter bekend als Stokstraat, want er bestond er nog in de Vonderseweg. Die ganse hoek worden stukt en die buurt, die hoek van Horst, heeft de naam gegeven aan zijn huisorde. Prins Frans de Eerste, het woord is een o.
drummels en drummelinnetjes. Het is eigenlijk best een beetje eng als ik hier boven sta. Ik zie u bijna allemaal niet zitten, maar ik huur u wel. En dat is veel waard. En in zo'n kistje binnenkomen, nou, dat kunnen we allemaal. Maar we komen er niet allemaal uit. En ik wel vanavond. Mensen, ik hoop met mijn adjudanten en met de Raad van 11, en dat schiet heel zeker vanzelf met de Horst Raad van 11, en een hele mooie carnaval te vieren. En we doen dat met de spreuk, wie gaan ervoor? Dankjewel, Prins Frans I. Kort maar krachtig. En zo zullen wij ook samen de carnaval doorgaan. Mogen ik dan onze buurmeester vragen om de ordes heen te brengen, de ordes van de stuk, zodat Prins Frans I als eerste zijn prinses zal onderscheiden. Eerst voor Wilma. En dan nou een van de adjudanten. Adjudant Guus. En mogen we daar nou verzoeken, Prins Frans, onze voorzitter, Jan hebben, en kon er maar eens even hier recht voor staan. Adjudanten Guus en Ab, Wilma en Jan, proficiat met de eerste hoesordes van de stuk. Mogen we daar nou uitnodigen, Frans, om de hoesordes uit te gaan reiken aan de Raad van 11, die een gans seizoen ook steun en toeverlaat zullen zien en ook nergens.
ere van uw prins, prins Frans I, danste zij uw gardendans. Moet ik dan prins Frans even vragen of hij van het trapje af wil dalen? En deze lieftallige dames een ruuske uit te reiken, hier op de bühne. Ze gaan dadelijk niet onder, ze blijven HBO. En een van de adjudanten zal ook even assisteren. Deze danseressen af te gaan en geef ze de beloning die ze verdiend hebben. Prins Frans, bedankt voor deze mooie reusjes. Mocht de weg eens te vragen om dadelijk hier op zee van de bühne te gaan staan, neven Loes en Lonneke. En dan nou hier in de buurtmars van ons Multaler onze opperdreumel naar boven te gaan halen. Burgemeester Vessel, samen met onze deken van Hout, die onze kersverse prins Frans I toe zullen spreken. Buurtmars, alstublieft. Welkom, burgemeester van Sol, welkom, deken van Hout. Het is altijd moeilijk als je zo op de bühne staat om samen uit te maken wie het eerst het woord zal doen. Om het door wat makkelijker te maken heb ik zelf net al typje getrokken en wil ik deze keer burgemeester van Sol de eer geven om te openen. Volgend jaar is het misschien wel andersom. Burgemeester van Sol, aan u het woord. Beste, ja, stil eens. Beste dreumels en dreumelinnetjes. Sprekend achter deze rode microfoon. Ik dacht dat die tegenwoordig voor het paars waren, maar deze is nog rood. Richt ik mij van ganser harte tot de nieuwe prins, prins Frans I en zijn lieftallige prinses. Ik moet zeggen, dreumels en dreumelinnetjes, dat ik geweldig ben opgelucht dat Frans het geworden is. Want toen dat werd afgelezen en alsmaar een nieuwe spaak aan dat wiel werd toegevoegd, toen dacht ik, het wordt maar het kraanmeer. En dan had ik ons Annemie lange tijd moeten missen.
En ik zeg ons Annemie in meervoudsvorm, want ik spreek namens Gert Driessen, Harry Peerboms, Arie Staals en Ton Koster en de gemeentesecretaris. Maar Frans is het, ik vind dat geweldig. Ik ben ook een beetje eigen met Frans. Frans, heb jij een zus die Anneke heet? Anneke is de laatste vrouw die ik behalve mijn eigen vrouw in mijn armen heb gesloten op nieuwjaarsdag. Toen ze op vrolijke wijze samen met haar broer het geweldige beleid dat wij als college voeren hier in Horst. Dat is een gemengde pers, hoor ik, hè? Het geweldige beleid nog eens op vrolijke toon tegen het licht hielden. En ze dat zo vrolijk en charmant deed dat ik dacht, dat is een geweldige familie. En zie, de een-eiige of twee-eiige tweeling, broer twee-eiig, staat hier voor ons. Prins Frans de Eerste. Ik vind het geweldig dat jij samen met jouw vrouw en op de achtergrond natuurlijk Anneke, die zal altijd wel wat te kwebbelen hebben, voor jou het Dreumelrijk een aanvang neemt. En ik wens je daar alle succes mee. Ik zou je graag de sleutels overhandigen dat het college 3 dagen in rust kan gaan, want anders rusten wij nooit, beste mensen. Wij rusten nooit, zelfs niet op de Vondelse straat. En ik ben blij dat je Ab als adjudant hebt gekozen. Dat zal zeker een ondersteuning betekenen van het beleid van het college. Alle succes toegewenst. Een prachtig rijk toegevoegd aan de reeks van successen die de Dreumel de afgelopen 33 jaar heeft gehad. En ik hoop dat straks, als je misschien nog een paar treden omlaag komt, dat je mij toestaat dat ik mede namens de deken jouw lieftallige prinses draag datgene wat mijn hart op dit moment beroert. Deken, heb ik dat zo netjes gezegd? Ja, wie was het ook weer? Wurm en Durm. Nou is Durm aan de beurt. Beste Dreumels en Dreumelinnekes, ik verdacht de burgemeester ervan dat hij eerder op de hoogte was van de prins dan ik. Maar het is vanavond gebleken dat het niet zo was, want hij had op de verkeerde postbode gewet. Toen straks dat storm op het meer hier werd uitgebeeld, toen dacht ik, ze verwachten van mij nog dat ik over het water ga lopen. Maar dat is alleen voorbehouden aan de baas. Maar ik moest het kort houden, is me net nog gezegd, burgemeester. We moeten het kort houden. We zijn al wat uitgelopen, heb ik gehoord. Maar ik denk dat we een ijzersterk trio hebben. Een postbode, daar is zonder meer van bekend dat ze een goede conditie hebben. Dus dat zit met carnaval wel goed, denk ik. Een ex-voetballer als adjudant, dat zit ook wel goed, denk ik. En de tweede adjudant is een herraads. Ik was al een beetje bang dat er geen herraads aan de pas zou komen. Ik denk... Een ijzersterk trio dus, denk ik. We kunnen met goede moed aan de carnaval beginnen. Ik zal er niet altijd bij zijn. Maar ik wens jullie allemaal veel succes met alle leden van de Raad van 11. En tot de receptie, zullen we maar zeggen. Dankjewel. Een succes! Deken van Hout, bedankt voor deze prachtige woord. Burgemeester van Sol ook bedankt voor de bemoedigende woorden. Dat gaf onze prins Frans de Eerste zeker een steuntje in de rug. Daarvoor willen we jou bedanken en mogen we dan
uitnodigen, Deken van Hout, om even in het voetlicht te treden, zodat onze prins Frans I, ook de hoesorde van de stad kan uitreiken. Frans, dit op licht. En nou, burgemeester van Sol, hij heeft er hard gesport bij Anko. Omdat hij een kleine knieblessure heeft opgelopen als een burgemeester, hebben we hem dit jaar dispensatie gegeven. Knielen kan hij niet, kussen wel. Tegen mij zeggen ze, ik moet geen toegift meer toestaan, want een avondloop doet, maar de burgemeester die pekt ze zich gewoon. Bedankt. Mocht ik dan van de Multaler een buurtmars vragen, zodat ceremoniemeester